Op deze mooie zonnige dag gaan wij heerlijk crossen. Wij zijn aangekomen vandaag bij de Co-op Crossloop Luttenberg 2024. En wij gaan eens even kijken waar de start is. Nou, we hebben de plek gevonden waar ik het startnummer op kan halen. We gaan hier eens even naar binnen en we gaan eens even kijken of mijn nummertje erbij zit. Ik ben zeer benieuwd, jongens. Hoi, ik kom even mijn startnummer ophalen. Helemaal goed. Benieuwd of hij erbij zit. Nou, hij is gescand. We hebben het startnummer 749. We gaan hem nou even bevestigen. Nou, ik heb hier een paar gevonden van de organisatie van de Co-op Crossloop in Luttenberg. Met wie heb ik te maken? Cilia Vloedgraven. Anton Valdeman. Nou, Anton en Cilia. Ja. Hoi, jullie zijn dus van de organisatie. Hoe lang doen jullie er al? Dit is denk ik de 43ste. Of de... Ja, door de corona is het natuurlijk twee keer niet doorgegaan. Ja. En net daarvoor hadden we de 40ste. Dus dat zal ongeveer de 43ste zijn nu inmiddels. Ja. Nou, dat is al een beste. Dat is ongeveer mijn leeftijd. Ja, dus dan organiseer ik hem nog niet, hoor. Nee. Oké. Maar zolang was hij al georganiseerd. De meesten zijn we wel aanwezig geweest om te helpen, ja. Ja, nee, de organisatie, ja. Ja, inderdaad. Dat klopt. Ja. Ik heb deze in 2019 ook gelopen, in december. Is het nog steeds hetzelfde parcours gebleven? Eigenlijk in principe wel, ja. Hier en daar is er een lusje bij of afgehaald. Maar in principe is het parcours hetzelfde gebleven, ja. Ja. Dan wordt dit dus een hele zware. Ja, het verschil is dat op de 10 kilometer gingen we altijd 3 keer door het bos. En dat is nu 2 keer met een stukje eromheen, de bergweg. Dat is een heel mooi, prachtig gedeelte van Luttenberg. Dus je hoeft maar 2 keer het bankje te passeren. En dit jaar gaan we andersom het bos door. En dat is wel een andere. Dus we gingen altijd rechtsom. Ja, het is maar net hoe je rechtsom en linksom zegt, maar rechtsom. Nu gaan we linksom. Dus dat is een wijziging. Nou, dan gaan we wel een andere video zien dus dan die van 2019. Ja, ik ben heel benieuwd. Het was een hele zware in 2019. Ik weet nog wat u zei van het bankje. Ja, dat bankje, daar ben ik dus ook 2 of 3 keer langs gekomen. Dat was best pittig, hè? Ja, dit wordt ook mijn eerste crossloop van dit jaar. Dus ik ben zeer benieuwd. Want de hele week al ziek geweest. Dit wordt de eerste... Ja, of je het wel volhoudt, ja. Ja, of ik het wel volhoud. Dit wordt de eerste wedstrijd weer. We gaan het zien. Ja, oké. Nou, ik hoop dat jullie er ook van gaan genieten. Ik ga ervan proberen te genieten. Ja, nou. En we gaan zien hoe het parcours. Ja, heel veel succes. Ja, hartstikke bedankt. Dankjewel. Nou, we zijn aangekomen bij de start. We gaan hem nu doen, de Co-op Crossloop 2024. 2 keer die rottige berg op. Jongens, ik zie jullie bij de gegarandeerde eerste pitstop wel weer. Let's go. Succes, Jan.
Yeah.
For way too long, this can't keep going on. With every lie, they keep on hurting you, getting away with everything they do. This can't keep going on. Oh, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. Do this together. No, you're not alone in this. No, we're gonna find them, and I'm gonna fight for you. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. We'll be running with the lions, lions. Gonna find them, la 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 la. They better start hiding. We'll be running with the lions, lions. Look the other
one for the lonely hearts. For the ones that fear the dark, you better run out, out of here. Bet you can't look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know. You better run out, truth or dare. Get me out, take me anywhere but here. Oh, anywhere but here. Oh, anywhere but here. Oh, anywhere but here. Anywhere but here. You got hurt, someone did you wrong. I can see it in your eyes, it's like your fire is gone. Across your face, it is written across your face. If you wanna talk, I'm right here, not gonna leave your side. Just feel free to open up when the moment's right. Across your face, it is written across your face. If you wanna go out, we can go out. Just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Take your pain away, 'cause I hate seeing tears streaming down your face. I know you're strong, won't feel this way for long, no. If you wanna go out, we can go out. We can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side. Ja jongens, dit is een prachtige loop, de Koop Crossloop, 10 kilometer, ja, en zoals je al ziet, Jampie's laatste, dat niet alleen, ik heb de kniebrace om moeten doen, maar het wil absoluut niet meewerken, ik heb pijnscheuten in de knie, die ik bijna nog nooit gevoeld heb, dus ja, ik geloof dat wij straks weer rond de 5 kilometer richting de start komen. En helaas, en spijtig om te zeggen, maar je hebt de hele route dan gezien. Maar Jampie moet hem helaas vroegtijdig, en misschien is dat wel verstandig ook, even afkappen. We moeten weer eventjes krachttrainingen gaan doen, denk ik. Ik weet niet wat het is met die radknie. Ben je niet verkouden, heb je wel kniepijn. Het leven van een hardloper gaat niet over rozen. Of die lui zeuren alleen maar. Nou ja, jongens. Ja, ik ben echt de laatste, hè. Oh nee, komen er nog een paar aan. Ha, mooi. Maar ja, het allerlaatste wat ik nog even wou zeggen. Jongens, eventjes abonneren. Like de video. Druk op het belletje. En ik hoop dat het knietje zo snel mogelijk weer herstelt. Jongens, tot zo. Oh.
a thousand times before. Baby, it's now or never. Gotta leave this town and I know what you're asking for. You say it's out of my reach, but I can't pretend no more. Cause for as long as I remember, it's been stuck inside my mind. You can't ask me to surrender when reaching for the dream keeps me alive. Cause it's keeping me alive. And I say it might take me nowhere. Anywhere is better than the places I have been. Projection of my old life fading. You say it's out of my reach, but I can't pretend no more. Cause for as long as I remember, it's been lost outside of nowhere. A stormy rain tried to wash away the dream. Step one, it says a worn out sign, and the diner's name is California Dreams. For as long as
Ja jongens, wat ook niet mee helpt met die knieklachten, is die prachtige berg hier. Ja, het heet niet voor niks de Crossloop-Lutten berg, maar het is ook een heuse berg. Volgens mij komen we nu zo op het hoogste punt aan. En ja, daar staat dan het beruchte bankje. Nou, ik zou er graag op willen zitten. Nou ja, maar wat ik al zei, ik bij de splitsing, als het 10 kilometer verder gaat, sla ik hem af en sluit ik hem af met, denk net iets meer dan 5 kilometer. Ja, helaas, niets aan te doen, maar wat ik zeg, het hele parcours staat er al op. Dus geniet nog maar even mee van dit laatste kilometertje. Jodel! Yeah.
volgende week geloof ik de Koude Polderloop in Nijkerk. Nou, hopen dat die ook echt door de polder is. Want ja, ik ben na vandaag de bergjes wel weer zat. Nou, we waggelen hem hier nog een stukje omhoog. En ik hoorde net dat daarna het laatste stuk naar beneden weer richting het dorpje Luttenberg gaat. We gaan het zien. Tot zo. Nou jongens, het kan je niet altijd meezitten, want wat blijkt nou, was ik de splitsing al voorbij gelopen die weer richting de stad gaat, word ik me daarop gewezen, kletter ik me van een steen af, ja, handje stuk, polsje stuk, knietje stuk, alles stuk, niet elke loop kan jouw loop zijn en daarom nu gaan we maar rap richting de afsluiting. Nou, dat was hem dan. De, ja, niet de 10 kilometer koopcrossloop voor mij. Jan List heeft hem wel helemaal afgerend, de 10 kilometer. Hij vond hem volgens mij behoorlijk zwaar. Loodzwaar. Nou ja, ik vond hem ook loodzwaar. Ik ging behoorlijk door mijn knie de hele tijd. Ja, en toen had ik de splitsing in één keer gemist, zoals je net zag onder de run. En ik raakte een steentje. Ik sloeg 10 keer over de kop. Ik heb mijn schouder aardig verrekt. Ik heb de elleboog een beetje kapot. Nou ja, niets aan te doen. Dat krijg je bij het rennen. Het is vallen en opstaan. Ja, het was even weer een hele zware. Maar jongens, de volgende keer zal het alleen maar beter gaan. Jongens, vergeet ook eventjes niet even abonneren op het kanaal. Like deze video. En druk op het belletje. Maak je mij weer hartstikke vrolijk mee. Nou, ja, we hebben even niet zo'n leuk verhaal gehad deze week. Nee. Het is behoorlijk zwaar geweest. Ja.
allerbeste maat van Jan en een hele goede bekende van mij, Sean Nadda, die is helaas, ja, zoals ik het noem, in het harnas gestorven. Ja. Hij is hardlopend op de Heerlijkeberg in Goor, is hij helaas om het leven gekomen. 54, ja. Veel te jong. En daarom draag ik ook deze run aan Sean op. Ik ook. En dan hebben wij hier ook voor Sean een heerlijke Benedictor wijsbier. Kijk. Ik hoop dat hij een beetje goed in beeld staat. Wij gaan hem even openplappen. Dat was een flinke plap. Hij plapte goed. Nee, inderdaad zeg. Even kijken of die volgende dat ook doet. Dankjewel Jan. Komt ie. Hoppa. Hoppa. Nou, jongens. Proost, Sean. Op jou. Op jou, Johnny. Op Johnny. Dat jij maar in vrede, deze video kan terugzien. Ja. Ergens boven. Ik hoop het. Ik ook, Johnny. John, proost. Proost, Johnny. Jan, jij ook proost. Ook proost, Jan. Proost, jongen. En heel veel sterkte, jongen. Dankjewel. Proost. Proost, jongens.